très brièvement, c'est un revenu universel. De macht van de overheid in te perken wat betreft haar budgetair beleid. Rétablir toutes les sortes d'énergie possibles. Mijn doel is om de federale cohesie van ons land te versterken. La semaine commence déjà très fort. Les sénateurs arrivent, les partis sont formés et les ministres présentent leurs projets de loi. Chers sénateurs, bonjour. Je vous souhaite la bienvenue dans l'aventure Yeul Parlement Jeunesse. J'aimerais commencer ce journal du lundi 3 mars par l'information essentielle. Les premiers résultats viennent de tomber, mais comment vont évoluer les partis ? Contactons Anne van der Rostein en duplex. Bonjour Anne, que pouvez-vous me dire à propos de la répartition de cette nouvelle édition du Yeul Parlement Jeunesse? Goedenavond Stefan. De eerste resultaten van de stembusdag van vandaag die sijpelen inderdaad langzaamaan binnen. Het lijkt erop dat vooral de linkse partijen klappen hebben gekregen. Het extreem linkse Leonidas zakt zelf tot 5%. Dat is de kiesdrempel die dus heel dichtbij komt. Ook de socialisten van Émile Zola verliezen ongeveer 1/3 van hun kiezers. Zij stranden nu op ongeveer 18%. Een bron die anoniem wenst te blijven heeft ons wel toevertrouwd deze middag dat de koerswijziging van Hannibal mee verantwoordelijk zou zijn voor het bloedbad aan de linkerzijde. Verrassing van deze verkiezingen is de nieuwe groene partij, Penthesilea. Die komt uit het niets binnen op maar liefst 10%. Wij peilden naar een reactie van ondervoorzitter Roosmarijn Nelen. Ik denk dat die 10% toch wel duidt op het feit dat die mensen heel graag bij een groene partij zouden zitten en dat die dus wel blij zijn dat er één is. Op de precieze machtsverhoudingen binnen het rechtse blok is het nog even wachten. We komen straks terug bij jou, Stefan. Merci Anne. Nous reviendrons vers toi plus tard pour le reste du dépouillement. Passons maintenant à notre premier reportage. Les sénateurs sont désormais présents. Intéressons-nous dès lors à leur arrivée et à leur installation dans l'auberge Jacques Brel. Séquence de Elana Leibrecht et Asa Moudaemouka. Cet après-midi, les sénateurs sont arrivés à Bruxelles, prêts à attaquer leur semaine riche en négociations et débats. Nous les avons donc questionnés sur l'idéologie de leurs partis respectifs, leurs attentes face à cette semaine. Op het einde hoop ik dat we tot constructieve oplossingen kunnen komen. En dat we in samenwerking met alle andere partijen toch compromissen kunnen sluiten. Confronter les différentes positions présentes dans notre société. Et au final, j'espère avoir des votes qui seront utiles aux citoyens et non pas des votes qui seront utiles aux politiciens. Ik verwacht dat het een toffe week gaat worden met toch wel veel spektakel. Mes attentes, c'est plus l'amusement et une découverte, comme c'est la première fois que j'y participe. Donc ça va être vraiment enrichissant. Beaucoup d'entre eux se sont lancés dans cette aventure afin de défendre leurs opinions. Rome is niet gebouwd in één dag, maar ik denk dat wij wel een unitair België kunnen hebben aan het einde van de week. En dat we ook kunnen streven tegen dat idiote idee van het basisinkomen en voor een echt degelijk staatsfinanciën. D'autres encore afin de découvrir le monde politique. Quant aux autres, cette semaine est le lieu de rencontre entre francophones et néerlandophones. Rencontrer des gens, entre autres des néerlandophones, pour pouvoir parler avec eux de vrais sujets qui nous touchent personnellement. Allee, deze week zit er dus echt wel een verhaal in met een heel sterke groep. Moi, j'espère vraiment rencontrer des gens avec qui discuter, avec qui échanger sur les différents points de vue et les projets de loi qu'il y aura. Une chose est certaine, cette semaine est placée sous le signe de la bonne humeur, de l'enthousiasme de sénateurs de différents partis, mais surtout celui d'un même objectif. Vouloir changer les choses autour d'une table de négociation. On voit donc des sénateurs motivés de se plonger dans la vie politique. Mais il en paraît tout autre quand on interroge quelques promeneurs. Charlotte Bollaert essaie de décortiquer le paradoxe. Laten we in de straten van Brussel eens nagaan hoe politiek engagement bij jongeren gepercipieerd wordt. Insuffisante. I don't know really. I mean, I personally don't know a lot about politics myself. I don't think that there's enough to engage young people and I don't feel like we have a voice really. Et je trouve que notre jeunesse de la Belgique n'est pas beaucoup impliquée. Niemand lijkt trouwens ooit al van organisaties als Jeugdparlement Jeunesse gehoord te hebben. No, not at all. Ah non, pour moi les Léonidas c'est du chocolat. Enfin, je sais pas, Hannibal, ça me fait penser plus à tout ce qui est cannibale. C'est justement parce qu'il n'y a pas assez de sensibilisation à ce genre de sujet. Onvoldoende sensibilisering dus. Maar wat nog? I guess
it's not something that's necessarily accessible for young people. Et si les jeunes restent en arrière, ils ne verront jamais tout ce qui se passe. Mais il y a une partie non négligeable non plus qui je pense, de par leur éducation, de par leur culture aussi, s'intéresse à ça. De medaille lijkt wel twee keerzijdes te hebben. Voor de een is er te weinig sensibilisering. Voor de ander ligt het duidelijk aan een gebrekkig engagement. Maar niets is vanzelfsprekend. Après, je vais pas dire que mes idées sont bien développées, bien construites. Je suis à peine majeure, donc du coup, j'ai encore le temps, je pense. Passons maintenant à ce qui nous animera le long de cette semaine. Les ministres nous avaient déjà présenté les quelques lignes de leur projet et ils nous expliquent davantage leurs pensées. Voici ce qu'il faut retenir. Een woelige week staat op het punt om in de wedstrijd van start te gaan. 4 ministers, 4 wetsvoorstellen. Dames eerst en dan volgen onze 3 mannelijke ministers. Alors, très brièvement, c'est un revenu universel, individuel et inconditionnel qui serait donné à chaque citoyen. La dotation citoyenne remplacera les allocations que ceux qui les perçoivent actuellement à hauteur de son montant et que dans toutes sortes de situations, cette dotation citoyenne peut aider chaque ménage. De bedoeling is om de macht van de overheid in te perken wat betreft haar budgetair beleid. Ten eerste een budgetair evenwicht, een verplichting tot budgetair evenwicht. Dat wil zeggen, je mag enkel uitgeven wat je inkomsten hebt verworven. Ten tweede, een grondwettelijk vastgelegd schuldenplafond. En ten derde, een grondwettelijk vastgelegd taxatieplafond. Mon projet de loi consiste à rétablir toutes les sortes d'énergie possibles, dont le nucléaire. Ensuite, établir un programme de recherche scientifique et d'innovation pour assurer le long terme au niveau de l'approvisionnement en électricité. Et finalement, c'est que les pouvoirs publics doivent être exemplaires en matière d'utilisation rationnelle de l'énergie. Il faut replacer l'énergie comme un facteur de développement en fait. Mijn doel is om de federale cohesie van ons land te versterken. Met de bedoeling om het partijgedrag en het kiesgedrag van de Belgen te veranderen. Daarnaast hebben we ook nog de lijststemmen, het systeem van de lijststemmen dat we gaan herzien en ook de opvolgingssysteem om schijnmandaten te vermijden. Zo hebben de senatoren dus 4 duidelijke en verschillende wetsvoorstellen om deze week over te debatteren. De ministers lijken alvast zeker van hun stuk. Ik zie niets anders dan voordelen in mijn wetsontwerp, omdat het de economie zal stimuleren. Et voilà, moi je ne vois pas beaucoup d'inconvénients à mon projet finalement. Je vous laisse découvrir maintenant les nouvelles extérieures avec cette courte parenthèse. Respirez, nous revenons avec un mot de notre cher président. Actrice Veerle Batens heeft een nieuwe afspraak gemaakt met haar orthodontist. De film The Broken Circle Breakdown, waar de Vlaamse in schittert, kon zijn verwachtingen immers niet inlossen en greep naast de Oscar voor beste niet-Engelstalige film. Ik ben echt wel mega disappointed. Ik had echt zo'n gevoel dat ze het gingen winnen. Er was echt een 50% chance dat ze gingen winnen. Filmster Leonardo DiCaprio zag het gouden beeldje alweer aan zijn neus voorbij gaan. En ook Jennifer Lawrence viel naast het podium. Sinds 2009 blokkeert Iran de toegang tot verschillende sociale media, maar dit houdt president Rouhani en groot Ayatollah Khamenei niet tegen om alsnog hun leven te delen op Facebook. Als het van de Iraanse minister van Cultuur Ali Jannati afhangt, kan binnenkort heel het land een Facebook-account creëren. Benieuwd of de Iraniërs ook ons bericht zullen liken. Lieu de Parlement Jeunesse, tout le monde sait que cela se passe au Sénat. Mais combien de personnes y sont déjà entrées? Les sénateurs du JPJ ont eu la chance aujourd'hui de voir l'antre de ce lieu prestigieux. Julie Albrecht, Saïda Blok et Valérie Demunck les ont suivis. Voici le résumé de cette visite. Op deze eerste dag kregen de kersverse senatoren een rondleiding door hun nieuwe habitat, de Senaat. In de wieg van de Belgische staat kregen ze een lesje vaderlandse geschiedenis. Maar in 1830, wanneer België onafhankelijk wordt, besluit men direct om hier het parlement in onder te brengen. Aanvankelijk zagen we vooral doodse blikken en lege zielen tussen het rode plusje, maar zodra de gids het over verkiezingen had, werd het politieke beest wakker.
naar gelang dat u langer in de politiek actief bent of meer verkiezingen overwint, zo u het wil, dan komt u hopelijk stilletjes naar voren. De Senaat is er alvast klaar voor. Nu de deelnemers nog. Le président de cette édition du JPJ nous a contactés. Il souhaite en effet nous faire part de son enthousiasme pour cette semaine. Qu'en est-il? On le saura dans un instant. Charlotte Bollaert est dans les couloirs de l'auberge. Et si je ne me trompe pas, Thomas van Oorneyck est avec elle en ce moment. Charlotte, êtes-vous bien en présence du président de l'Assemblée? Inderdaad, Stefan. Ik sta hier momenteel met onze voorzitter, meneer Van Oorneyck. Goeiedag. Goedenavond. Hoe voelt het, meneer Van Oorneyck, om als voorzitter voor de eerste keer hier te staan vandaag? Wel, het is toch relatief spannend. Ik draag als voorzitter eigenlijk de eindverantwoordelijkheid van de organisatie en ook van de simulatie. En dat brengt toch zo'n aantal zenuwen met zich mee. Maar tot nu toe is alles nog goed verlopen, dus daar ben ik heel blij om. En dan uiteindelijk het voorzitten van de Senaat zelf, ja, daar komt de vuurdoop eigenlijk pas morgen, dus ik ben toch benieuwd. En wat zet u eigenlijk aan om als voorzitter in dit avontuur te stappen? Eigenlijk het project. Het Jeugdparlement Jeunesse vind ik op zich een schitterend project. Om mensen te ontmoeten van een andere taalgrens, zeker van dezelfde leeftijd dan, te discussiëren over politieke thema's, wetsontwerpen aanvaarden, amenderen en dergelijke meer. Ik vind het een schitterend project en het is ook daarom dat ik het aanvaard. Ik hoor hier zo net van Stefan dat de resultaten van de verkiezingen net zijn binnengekomen. Dus wij gaan nu terug naar Stefan voor de resultaten. En effet, je dois vous interrompre. Nous recevons d'autres informations concernant les résultats de dépouillement. Han, pouvez-vous me donner plus de précisions, s'il vous plaît? We staan hier nog steeds voor de Senaat en de volledige uitslag van de verkiezingen van vandaag is intussen doorgekomen. Marianne, de liberale partij, is met 27% van de stemmen de grootste geworden. Er is een gedeelde tweede plaats tussen de extreemrechtse partij Hannibal en de centrumpartij Wellington. Zij halen elk 20% van de stemmen. De Centrumpartij gaat wel met 7% achteruit en kreeg dus een zware dreun van de kiezer. Hannibal daarentegen, die komen uit het niks, 5% de vorige keer en halen nu 15% meer. Dus zij zijn echt een grote slok op geworden vandaag. Voorzitter Alexandre Thijs reageerde dan ook heel opgetogen. Nous sommes très fiers d'avoir pu quadrupler notre score. Nous sommes très fiers du choix du peuple belge. Mais ce que je suis surtout content, c'est que notre parti est vraiment un groupe avec une forte cohésion. Merci Anne pour cette précieuse intervention. Nous retournons alors vers Charlotte Bollaert pour récolter les impressions de M. Van Oorneyck. Charlotte, c'est à vous. Dus nu deze resultaten bekend zijn, wat denkt u er eigenlijk van? Wel, ik denk dat ik in de eerste plaats de partij Marianne moet feliciteren met haar verkiezingsoverwinning. En bovendien is het toch een relatief opmerkelijke uitslag in vergelijking met andere jaren dan. Ik moet toegeven dat de partij extreem rechts, dus de partij Hannibal, toch wel een beduidend hogere score heeft gehaald dan de andere jaren. En dan aan de andere kant van het ideologisch spectrum dat de partij Leonidas toch een lagere score heeft gehaald dan de andere jaren. En dan de andere partijen, dus de Emile Zola, Wellington, schipperen zowat tussen het verwachte resultaat. En de groene partij, de partij Penticellé, als ik me niet vergis, wat trouwens een nieuwe partij is vanaf dit jaar, haalt toch wel een mooi aantal zetels binnen. Maar goed, u bent heel erg bedankt om hier vandaag voor ons op te treden. Nu we dit allemaal weten en nu we weten hoe de voorzitter hier tegenover staat, kunnen we pas echt aan onze week beginnen. Dit was Charlotte Bollaert live vanuit Jacques Brel. Merci Charlotte. Passons à un tout autre sujet pour clôturer notre premier journal. Après l'histoire de Chinwe et Hao Hao à Mons, c'est au tour du JPJ de connaître des rebondissements animaliers. Je ne vous en dis pas plus, Saïda Blok et Valérie de Munk vous présentent notre nouvelle mascotte. Na de polemiek rond de panda's duikt er nu een nieuw schandaal op. Ditmaal met de goudvis in de hoofdrol. Dit oranje gezelschapsdier verliest steeds meer van zijn natuurlijke habitat door vervuiling en langdurige droogte. Enkel in gevangenschap zijn ze nog te bewonderen, uitgestald als prostituees achter hun neonverlichte ramen. Ik werk al 13 jaar in deze aquariumwinkel. En het is echt, ik kan het steeds minder goed hebben, want het is gewoon
Het is vreselijk. Ik kan me er heel erg over opwinden dat er steeds zoveel aandacht is juist voor de zogenaamde beschermde diersoorten, de bedreigde diersoorten zoals de neushoorn en de stroperij op de olifanten. Maar waar niemand aandacht voor heeft, is voor de exploitatie van de goudvis. En dat is minstens zo erg. Ja, dat breekt mijn hart. Na het maken van deze schrijnende reportage heeft het JPJ besloten om alvast 1 goudvis te redden en een beter leven te geven. Om zo toch hun steentje bij te dragen aan een betere wereld, waarin er ook plek is voor goudvissen. Nous aurons donc bientôt une nouvelle mascotte, mais nous devons encore lui trouver un nom. Nous appelons alors à votre inventivité. Vous pouvez désormais tweeter jusqu'à son arrivée prochaine. Envoyez vos idées à #JPJBLUP et vous serez bien entendu informé dans les prochaines éditions du journal. Voici ce qui referme l'actualité du jour. Merci de nous avoir suivis. Nous vous souhaitons une bonne fin de journée et espérons vous revoir demain.